deze methode neem ik je mee naar de bron van jouw levenskracht, die de brug vormt naar jouw hoger bewustzijn, je spirituele intelligentie, waar vandaan jij tot dingen in staat zal zijn die je tot voor kort nooit voor mogelijk had gehouden. Ga je mee? Pak eerst een stoel en ga zitten in je hoek, met je benen in een hoek van 90 graden en rechtop. Dus leun niet tegen de leuning, maar zit goed op je billen. Dan gaan we straks een triggerpoint in het lichaam activeren die direct in contact staat met jouw keypunt, de bron van je levenskracht. En via de ademhaling, via een specifieke techniek, gaan we zorgen dat jij die bron kunt vergroten. En zo steeds meer dichter bij je spirituele zelf komt. In ieder geval meer in je fysieke wereld gaat downloaden. Ben je er klaar voor? Gaan we eerst even naar de triggerpoint. Het is belangrijk dat je dat straks moeiteloos weet te vinden. Het bevindt zich in je mond, vlak achter de wortels van je ondertanden, aan de voorzijde. Dus als je met je tong onder de tong de omgeving verkent, dan vind je daar een soort flubbertje. Ik weet niet wat de werkelijke naam is. Ik weet ook niet of dat een specifieke functie heeft. Misschien is het wel bedoeld om ons duidelijk te maken dat er een belangrijk punt vlak onder dat flubbertje zit. Niet in de stam, maar werkelijk dieper eronder en ietsje meer naar voren. Dus druk zachtjes, maar wel met enige druk, met het puntje van je tong, maar eens onder de stam van dat uitsteeksel. En dan voel je daar een soort bobbeltje, een balletje. Niet de spier die aan dat flubbertje verbonden lijkt, maar ook daaronder. Dus er bevindt zich een soort een voelbare textuur die in 2 delen lijkt te bestaan. Dat is het niet. Daaronder, net daaronder. Het is subtieler dan de eerste structuur die je voelt. Probeer maar of je het kunt vinden. Geef ietsje druk naar beneden, naar je onderkaak en ietsje naar voren. En daar zul je het ontdekken. Verken het maar even. En druk niet te hard, want dan maak je het gevoelloos. En dat is wat we voor deze meditatie niet willen. Dan gaan we straks via een diepe ademhaling, gaan we neus inademen en de mond uit. En op een gegeven moment, als je voldoende ontspannen bent, dus na een aantal ademhalingen, zullen we dat triggerpoint alleen op de uitademing gaan activeren. Dan zul je wat sensaties in je kaken, en je nek en je schouders kunnen ervaren. Dat zijn de spanningen die je loslaat, die eerst uit de weg geruimd moeten worden, voor je klaar bent om met die kracht in je onderbuik contact te maken. Want nadat die spanningen zijn weggevallen, zul je een warmte in je onderbuik gaan voelen. Die naarmate je steeds meer met je aandacht naar dat punt gaat en je ademhaling die je aandacht volgt, er naartoe brengt, steeds groter zal worden. En door dat groter worden van die levenskracht, van die ki, zul je steeds meer van jouw hoger bewustzijn tot je kunnen nemen. Want je vergroot de brug naar je bewustzijn, naar je spirituele kracht, je spirituele intelligentie. Waarmee je net een soort van download in deze fysieke werkelijkheid. En zo kun jij in deze werkelijkheid, in de wereld van materie, dingen tot uiting gaan brengen, gaan creëren, die tot nu toe nog nooit waren vertoond. En waar je zelf van versteld zult staan dat je het kunt. We beginnen op een stoel, net als ik zit. Dus zorg dat je even plaatsneemt op een stoel of bank. Maar wel belangrijk is dat je benen in bijna een hoek van 90 graden staan en je voeten goed plat op de grond staan. Dit is de beste houding
bij jezelf te komen. Ga goed op je billen rechtop zitten. Leun niet met je rug tegen de leuning. Dus blijf op je zitvlak en voel hoe je billen, hoe je zitbotten zich in de stoel zachtjes steeds verder wegzinken naarmate je meer ontspannen gaat zitten. Leg je aandacht in je lichaam en wees je bewust van hoe je voeten op de grond staan. En dan voel je naarmate je dat bewustzijn in je lichaam hebt, je aandacht in je lichaam, steeds dieper in die stoel zal wegzakken. Laat je schouders maar afhangen. Let op dat ze niet naar voren glijden, maar langs je lichaam naar beneden. Laat ze hangen. Laat je kaak ontspannen. Laat je oren naar beneden zakken. En leg dan je handen op je bovenbenen met de palmen naar beneden. Zorg dat je aandacht in je onderlichaam is. Weg van je hoofd. Bijvoorbeeld in je stuitje. Of waar je maar wil. Maar hou de aandacht in je onderlichaam. Alvast klaar om de poort van Ki door te gaan zodra zich deze aandient. Voel hoe je zit, hoe je nog verder ontspant en laat je schouders verder wegzakken. Je hoofd op je schouders leunen. In alle rust, maar blijf wel rechtop. Dan gaan we beginnen met de ademhaling. Hou je handen op je schoot en adem in door de neus, terwijl je aandacht in je onderlichaam is. Breng je adem naar je stuitje en hou hem even vast als je niet meer verder in kunt ademen. Dan adem je uit door je mond, tot je helemaal uitgeademd bent. En je houdt hem weer even vast als je geen verdere uitademing meer hebt. Adem in door de neus. Rustig ontspannen. En hou weer even vast. Adem dan weer uit door de mond. Zet geen kracht bij het ademhalen. Ga rustig zo door. Sluit niet je keel af als je inhoudt, maar laat gewoon de ademhaling even zo zijn. En als je er dan straks klaar voor bent, adem je nog een keer in door de neus, rustig aan. Geen weerstand opbouwen, hou hem even vast. En als je uitademt, doe je je tong op het triggerpoint en adem dan uit door je mond. Laten we uitademing uitlopen. En als je dan zachtjes aan klaar voor bent, adem je weer in door de neus, tong los. En als je genoeg hebt ingeademd, zet je je tong op het balletje en adem je uit door de mond, tot je helemaal bent uitgeademd. Dan laat je je tong weer los. En als je er klaar voor bent, adem je weer in door de neus, tot je de weerstand begint te voelen. Dan laat je het even zo zijn en druk je je tong op het balletje en adem je weer uit. Ga zo nog maar even door. In door de neus. Handen op de bovenbenen. Tong op het balletje, op het triggerpoint en uit door de mond. Laat je adem gaan zoals het wil. Zet geen kracht, ga niet blazen. Trek het niet naar binnen, maar laat het stromen. En wees één met je ademhaling. En als je dan een tijdje zo hebt geademd, voel je de warmte in je onderbuik ontwikkelen. Kijk maar, na een paar ademhalingen warmte, mag je met je aandacht naar de bron die vlak onder je navel ligt.
dan kun je dit punt simpelweg activeren door alleen met je aandacht het op te zoeken. Want de poort is al geopend dan. En als je leeft vanuit je bewustzijn, je aandacht bij dit punt, bij deze bron, zul je altijd in contact staan met je hoger bewustzijn. En dan zul je beslissingen maken die vanuit liefde genomen worden. Beslissingen die geen kwaad meer kunnen doen. Beslissingen en keuzes die zijn gevormd vanuit een superintelligentie. Nieuwe dingen komen daaruit voort. En zo zul jij vanuit dit contact en deze brug die je oversteekt, jouw unieke bijdrage leveren aan onze wereld. Voor jezelf en voor ons allemaal.